Goedenavond en welkom bij Mensenwerk, een programma van Studio 040 dat een kijkje achter de schermen geeft bij maatschappelijke organisaties. Want wat gebeurt daar nou eigenlijk en wie werken daar nou? Ik ben Michel Stieper. Ik ben 44 jaar en ik werk in een printerbedrijf in Valenswaard. Bedrijf, dat is een portuur en chef drukkerij. En bijvoorbeeld in kleren, aansteken, of paraplu of van alles. Ik doe precies één zeef wassen. Als ik klaar ben met zeef wassen, dan gaat de zeef in de kamer om te laten drogen. En dan wordt hij afgeplakt. Dan kan je beginnen met kleren, dus broek of paraplu of van alles. Het is heel erg superleuk weer. Ja, het zijn gewone mensen, uiteraard. En een ergo-medewerker die is vaak nog eens beter en meer gestimuleerd, enthousiaster. Ik zie daar geen andere vergelijking in als een normaal persoon. Nee. Ze hebben zijn beperkingen, maar daar valt makkelijk mee om te gaan. Heel makkelijk zelfs. Kijk, Michael is doof. Nou oké, okay, ja, dan moet je hem niet gaan roepen. Zo simpel is het. Ja, maar dat heeft niks verder. Heeft niks te maken met zijn werkzaamheden. Dus. Ik werk hier via binnen. Eigen bedrijf, klopt. Ja. Voor mij is het heel erg moeilijk om te werk te vinden. Daar op de eigen bedrijf bij om te werk te vinden. Ik ben heel erg blij dat ik hier werk heb.